Deze hadden we de snoepjes thuis in. Hier de Brenta in. Allebei. Even kijken. De koffie, deze koffie, die had mijn moeder ook altijd. Appelstroop ook bij mijn moeder thuis. En als er een trommeltje leeg was, een busje leeg was, dan zei ik, mag ik hem? Nou, dan kreeg ik hem. Ik was 7 jaar toen ik ermee begon. En het was dit blikje en deze. Ik dacht dat een sigaren, maar van wie? Ja, ik dacht van opa of zo, of van paken. Maar ik weet niet, verder weet ik niet. En die, wat is dat voor blikje? Een soort theebusje. Deze stoel is van mijn opa, mijn moeder, haar vader. En daar zit er dan altijd in, bij de tafel, met zijn piep in de hand. En dan zit ik ze aan, dan hier is een boom. En dan even rond te zien, even te genieten van mijn... Ja? Ja, ja. En waar geniet je daarvan? Nou, van de trommeltjes en vooral van die oudere dingen. Dan denk ik, ja, die komt daarbij en dat komt daarbij. En ja, dat vind ik geweldig. Ja. Ja. Ja, waar ben je heel grutskop? Nou, op alles. Ja, een heleboel dingen, ja. Ja. Vooral zie mijn bruidsboeket, die zit er naar boven. Hij is geen blom meer aan, maar dat is ons bruidsboeket nog. Die takende? Ja. Hoe lang is dat alleen? 52 jaar. Ja. En je bent nu alleenig? Al 13 jaar ben ik alleen. Ja, ja. Dus ja. Ja, dat is het bruidsboeket. Schoon net volle meer, hè? Nee, nee. You may spell love with a capital L, but I spell love with a capital U. Eerst vond hij het niks. Maar later, toen ik dat zo mooi vond, werd hij ook, vond hij het ook mooi. Ging er overal, als er wat tegenkwam, dan nam hij dat mee of hij kocht het. Dus het was eigenlijk een beetje een hobby van hem twaan. Ja. Ja. Als ik wat krijg, een trommeltje, dan komt er een briefje in. Van Anja gekregen, dinsdag 10 augustus 2010 in Zierikzee, braderie. En Anjo is mijn kleinzoon.